En Mirjam, je hebt net onlangs je vader nog verloren. Iemand die heel graag in het Mantelzorgcafé kwam. Ja, kan je iets over het Mantelzorgcafé, wat dat voor je vader betekende, vertellen? Ja, kan ik zeker. Ik kwam hier, eigenlijk vanaf het begin kwam ik hier maandelijks met hem. Mijn vader had een hoge leeftijd, is 95 geworden. En door allerlei beperkingen, lichamelijke beperkingen, hij was bijna blind, hij kon bijna niet meer lopen, was hij beperkt en kon hij er ook zelf niet meer op uitgaan. En hij miste heel erg het in de samenleving staan. Het was een mensenmens, hij is leraar geweest zijn hele leven. En, of niet zijn hele leven, hij is een andere start gehad, maar dat doet er niet toe. Het was hij praatte graag en ja, dat miste hij. Hij kon niet meer zelfstandig ergens naartoe. En hier vond hij een luisterend oor en had hij even het gevoel van, ik ben weer gewoon normaal onder de mensen, ik doe weer mee. Zo zei hij het letterlijk. Nou ja, Anne, dat was de drijvende kracht hierachter. En ja, ik heb aan alle vrijwilligers hier heb ik heel veel gehad. Maar Anne heeft natuurlijk, ja, dat was degene die het hier opzette. En ja, geweldig. Ja, super. En ik wil ook zeggen, Anne, als jij weet wat je met het Mantelzorgcafé hebt betekend voor mijn vader. Ik vind het ontzettend jammer dat hij er nu niet meer bij kan zijn, dat hij er niet is. Maar ik weet zeker dat ik zeg maar in de geest van hem kan spreken. En ik kan het absoluut niet zo mooi als hij. Want hij had hier een waanzinnig mooie bewoording voor gehad met een prachtig taalgebruik. Ik kwam hier volgens mij 2-3 jaar geleden binnengewandeld, omdat mijn ouders aan het dementeren waren. En ik niet goed wist hoe ik daarmee moest omgaan. En ook om een verhaal kwijt te kunnen, want mijn broers en zus en ik lagen niet op één lijn. Anna was volgens mij ook een van de eerste die ik sprak, ja, of de tweede. Die was heel rustig en dat vond ik prettig. En die kon heel, ja, ook op een rustige manier haar vragen stellen, goede vragen. Waar ik dus, dat ik dacht van, oh ja, daar kan ik antwoord op geven en daar heb ik wat aan. En ze was heel geïnteresseerd, echt heel geïnteresseerd vond ik. Kon je echt merken dat ze begaan is met wat je zei. Dat is voor mij een warm bad, want dat maak ik dus bij mijn familie niet mee. En kundig. En ja, een heel plezierig mens. Ik weet niet of ik dat zo mag zeggen, anders knip je het er maar uit. Maar ik vond haar de plezierigste. En ik vind het heel jammer dat zij juist weggaat. Er komen hier mensen die dus zelf mantelzorger zijn. En die komen met hun verhaal. En wij zijn er gewoon voor om het aan te horen. En Anne is er voor om hun verder op weg te helpen. Dat is eigenlijk onze taak. En verder helemaal niks. Gewoon er zijn en positief zijn. Wij doen het één keer de eerste donderdag in de maand. De mensen kunnen gewoon binnenkomen. Ja, nu met de coronatijd is het natuurlijk een beetje lastig. Dan zou het fijn zijn als ze zich aanmelden, dat we weten hoeveel er komen in verband met de ruimte. En het 11 uur beginnen we tot een uur of 1. En Anne, ja, dat was een pareltje. Ja, bedankt. Ik kan alleen maar zeggen bedankt. En dat, ja, meer niet.